Yo, Calibizo, yo, Calibizo, yo. Zondag 14 april was de start van het nieuwe seizoen van het IJsselsteinse Museum de Peelstreek. Hoe verliep de opening? Die verliep bijzonder goed, buiten verwachting. Voor deze keer hadden we het jongste koor van IJsselstein, hadden we de primeur van een optreden hier, African Magic Choir. En die hebben blijkbaar nog wat mensen warm weten te maken om hier te komen kijken en luisteren naar hun eerste optreden. Want de ruimte was hier bijna te klein in de Peelstreek. Was het erg druk? Nou, ze hingen letterlijk met de deuren buiten. Maar dat is een goed teken. Dat is beter dan dat hier tegen een heleboel lege stoelen aan zitten te kijken. Wat zijn de hoogtepunten voor komend seizoen? Voor het komend seizoen, we hebben dus afgelopen zondag, dat mogen we dan ook wel een hoogtepunt noemen, het optreden van dat Afrikaans koor. We hebben nog een keer een lezing van Jan Stijpers over boerenleven. We hebben verschillende reunieën en verschillende verenigingen die hier een keer willen komen kijken en luisteren naar wat hier allemaal te zien is in de Peelstreek. En we hebben daar een heel mooi programma voor. We weten die mensen gedurende een paar uur bezig te houden. En meestal is dat dan een opzet om hier even te komen kijken en met elkaar te praten. En dan aan de hand ergens een keer gaan te eten. En dat is blijkbaar een goede formule. En het optreden van het koor, hoe was dat? Het optreden van het koor was bijzonder leuk. En ze waren, ondanks dat ze nog niet zo lang waren opgetreden, zagen er toch allemaal een beetje uniform uit. Ze zongen vol passie en vol overgave. Dus het was mooi om dat te zien. Nicole,